Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Vleene. Wist nog dat Sipke en Beer Boeloe het juster al oer raketten hienen en oer lofballonnen. Zelfs willen ze nou ek graag vliegen en denken dat ze wjukken maatje kunnen. Bij Beer Boeloe in het hok lezen stokken en horen kleden en zeilen van plastic. Wat zo sorry, Sipke. Dit ben mooie stokken om dat zeil op te plakken. Oh, zist je dat we dadelijk als een vogel van het grote dun aflenen? Oh, prachtig, Beer Boeloe. Heel mooi. We moeten het alleen wel goed vast, meidje. Want anders ben de wurken net sterk genoeg. Ja, geen probleem, Sipke. Geen probleem, ja. We broeken touwen, lim en plakboon. Sa zijn, sa dien. En even later hebben Sipke en Beer Boeloe wjukken. Vindt het net prachtig, Sipke? En zo mooi stevig en sterk. Correct, echt, Beer Boeloe. Nou, als we nou net vliegen kunnen, dan weet ik het ook niet meer, hè. Roept Sipke optuin. Kom, dan rennen we naar het grote dun. Als ze boppen op het dun stenen, beginnen ze flink met haar nije wjukken te wapperen. Van de groen komen is de liekwas nog net bij. Ja, het rotzette, Sipke. Dit maakt slag, je. Ja, Beer Boeloe. We moeten even de wind eronder krijgen. Ja. Sjurres, wat daar, onder het dun naar haar zucht. Wat blinde doggen die best nou. Als dat is wat het lieken te wijzen, dan liggen ze hier straks dadelijk onder het dun. Totaal los, zeg maar zeggen. Oh, gauw erheen, hè. Hey! Roept omke Willem, wielst er maar grutte stappen om het dun heen rent. Kom daar gauw bij. Ha, dadelijk, ongelukken. Vooruit, hier naar wij. Nou schrikken Sipke en Beer Boeloe. Oh, Onke, waarom? Ik bedoel... Nee, hier komen en geen grap. Ja, ik weet een mooie manier om te vliegen zonder ongelukken. En dat zal ik je leren. Maar dan eerst naar onderen komen. Hier. En wat denkst? Wat voor vliegen zal omke Willem haar leren? Sjoch, ze kennen het al heel goed. Ja, Beer Boeloe. Dit is echt leuk. Ja, Sipke. Machtig mooi, hè? Dit draakje vliegen. Ja. En vooral lekker sliepen.